De Maas is niet alleen fijn vertoeven voor mensen, maar ook voor dieren. Boswachter Frans Rijnen van het Limburgs Landschap gaat mij alles uitleggen over de IJsselbeemden. Ooit grindwinning, nu natuurgebied. We zijn nu even in de plas. Ja. Niet de Maas zelf, maar het is een uiterwaarde of is het een plas? Het is een ondiepe plas die iets hoger ligt als het Maaspeil. Met hier een kleilaag in de bodem zit die helemaal het water tegenhoudt. Ja, en dat is nog van de grindwinning? Nou, dat is zo aangelegd. Ja. Na de grindwinning is dat zo aangelegd, als een ondiepe plas. En dat trekt veel vogels aan, zie je? Dat trekt veel vogels aan. Je ziet daar wat zwanen, wat brandganzen, wat waterhoentjes en wat gewoon normale eenden. En die vinden hier een rust. Op zich, dit gebied wordt veel belopen, dus broedgevallen zitten hier niet zoveel. Die zitten meer op het vogeleiland waar niemand bij kan en daar is het echt een mooie broedplek voor vogels. Je bent pas sinds 1 april hier boswachter. Ja. Hoe is het om boswachter te zijn van een gebied aan de Maas? Wat valt u op in vergelijking met de andere gebieden? Nou, dat het een vrij jong gebied is. Hè. Het is in de jaren 70 aangelegd na de grindwinning, of toen is het heringericht. En Limburgs Landschap heeft het in de jaren 90 overgenomen. Dit gebied is natuurlijk veel ruiger, hè. Ook heel erg rijk aan grassoorten. Ja. Hè. Dus het is, omdat regelmatig komt de Maas hier buiten de oevers en legt dan slip neer, wat heel veel voedingsstoffen oplevert. Nou, we zien in andere gebieden die heel schraal en arm zijn, waar je weer hele andere plantensoorten tegenkomt. Ik zie daar iemand met hond aan de lijn. Ja, supergoed. Ja? Dat is hartstikke goed. Want kijk, die honden het is natuurlijk hartstikke fijn om hier te wandelen met de hond. Ja. Maar als je ze los laat lopen, verstoren ze ook de broedgevallen van vogels. Hier op de oever komen nauwelijks broedgevallen voor, omdat er zoveel honden rondlopen. Maar goed, aan de lijn is veel beter. Dan blijft de natuur die blijft, Goed behouden. goed behouden. Ja. Dus hoeveel punten krijg ik dan? 10 punten. 10 punten. Ja, korte Ja. lijn, Ritzo. brave hond. Ja. Ja. Wat is uw favoriete dier hier in het natuurgebied? Nou, wat ik een hele mooie vogel vind is de wielenwaal. Die zit heel erg in topjes van bomen en die hoor je vooral. Die laat zich zelden zien, maar als je hem ziet is het toch een hele mooie verschijning. Mooie gele veren. Gele Ja, vogel. ja. Hier zie je eigenlijk wat voor een landschap je krijgt als je dit met runderbegrazing doet. Hè. Een heel gevarieerd, half open landschap met lage vegetatie, wat struikjes. Maar wat doen die runderen dan precies? Nou, die runderen die houden die grazige vegetatie kaal, maar die knabbelen ook aan die struikjes waardoor die een beetje laag blijven. En ja, op een gegeven moment wordt het te hoog en dan komen ze er niet meer bij en dan krijg je dit soort hoge gedeeltes. Maar juist die variatie die maakt het zo interessant voor de natuur. Als je goed luistert, dan hoor je van alles. Hè? Ja, ik hoorde net al de koekoek. De koekoek hoorden we hier net. Dus het is een heel vogelrijk gebied. En je ziet ook op die struikjes, daar zitten motjes. En dat is ook weer voer voor de vogels die nu hun jonkjes hebben. Dus dat is zo. Dus de runderen helpen de vogels ook enorm? In feite helpen de runderen het hele systeem. Ja. Oké. Nou, ik ben benieuwd waar ze zijn. Ja, ergens hier in de bos. Ja. Oh ja. Altijd netjes afstand houden, maar we controleren de dieren wekelijks of ze gezond zijn, of ze er goed bij liggen.
En of ze er allemaal nog zijn. Ja, en nu zien we er 2. We zien er 2, er zitten er hier 13. Zitten die van school hier? Scholen hier in het bos. Zo, die zie je ook niet aankomen dan. Nee. Dus, het is altijd belangrijk om gewoon een vaste afstand te houden van die dieren, zeker als ze kalfjes hebben. En nu, ze zijn lekker aan het slapen en aan het herkauwen. Dus, Ligt wel lekker zo, hè? ligt wel lekker. Hé, maar Frans, die mars, die betekent toch meer dan je net liet doorschijnen, want... Ja, nou goed, eigenlijk al heel lang, ik heb eerst bij Rijkswaterstaat gewerkt, toen heb ik ook heel lang aan de Maas gewerkt. Ja. En toen de tijd heb ik heel veel Maasoevers weer natuurlijk gemaakt. Hè. Ja. De Maas was door de jaren heen min of meer versteend. En er leefde eigenlijk op en langs die Maas leefde weinig. En bij Rijkswaterstaat heb ik toen projecten gedaan om die Maasoevers weer natuurlijk te krijgen. En toen heb ik ook nog een half jaar nog op het meetstation gewerkt. Ja, daar, zien we, daar zijn we net geweest, ja. Dus die Maas die doet toch wel wat. Ja, zeker. Ja, goed. Ik woon ook vlak bij de Maas aan een klein watertje wat ook weer in de Maas uitkomt langs de voer. Dus ik heb al wat met de Maas. Water is wel een thema. Ja, zeker. Ja.